Dit pakketje is van Pake Piet, want zijn liefsdochter Renske heeft dus een berichtje gestuurd. Pake Piet heeft longkanker en is bezig met chemokuur op dit moment. Daar had het erg zwaar mee en Renske zei: ik ben hartstikke trots op mijn Pake. Dus hij verzint het echt een mooi pakketje. Dus ik hoop je dat het thuis is, zodat we hem verrassen kunnen. Dus zo doorgaat naar buiten, denk ik, had ik het zo zie. Dus ik geef het een beetje, ja, sasten, hè. En goeiemorgen. Ja. Welkom, welkom. Ja, mij nog even, dat is heel... Ja, dat hebben we juist inderdaad. Ja. Want we hebben een berichtje gekregen. Oei, joh man. Ja. En dat van waar dan? Heb je enig idee van waar dat was? Zo iemand die is heel erg trots op hem en die gunt hem een mooi pakketje. Ja, Renske. Klopt helemaal, ja. Renske heeft dus een berichtje gestuurd en die vertelt dus het verhaal inderdaad dat jouw man ziek is. Ja, en dan krijg ik een kuur rond, dus ze is net zakkers kikt op het moment. Daarom ga ik even naar de dochter. Dit pakketje, dat is voor hem, maar ik een beetje voor jou natuurlijk. Want Renske zei, ik was een hart onder de riem steken. Geweldig, dat was lief, of net? Ja, dat is heel lief van haar. Dat komt wel goed uit, denk ik, of net? Heel mooi, ja. Ik dacht eerst, het is voor mijn zoon, voor het bedrijf of die of zo. Nee, we komen van jou echt. En als ik jou om je oren, het mooie pakketje, dan kun je hem daar... Sneu, dat je hem nog zo bij de door opvangen. Dat is net zo leuk, denk ik. Dat is een beetje de bedoeling, ja? Want wij jouwen de verrassing en dan ben je weer voort, zeg maar. Ja. Nou, helemaal bedankt, Renske. Ja, want daar heb je het om te danken inderdaad. En die zei... Die eerste, die trok me eens keer, dus die ik wel voor het goed in, hè? Is het echt een actie van haar? Ja, dat is echt een actie van Renske, ja. Ja, dat moest ik haast wel bedenken dat je dat weer.